Een van de kenmerken op Eiburg is natuurlijk de architectuur en de mooie gebouwen. Voor mij persoonlijk is de Lis Dodderlaan zo'n voorbeeld. Als ik hier op een zaterdag aan het hardlopen ben, dan waan ik me altijd op de set van Miami Vice. Maar het is niet voor niets dat op de Lis Dodderlaan vaak films en commercials opgenomen worden. Zo ook vandaag. Eiburger Remy Sambo neemt vandaag zijn film Neighborhood hierop. Remy, we zitten hier op de set van jouw nieuwe film Neighborhood. Kan jij kort vertellen waar die film over gaat? Neighborhood gaat over een man, een donkere meneer, die met een blond meisje in een chique wijk komt te wonen. En de buren die... Die kijken daar heel vreemd naar. Want ze vinden het een hele rare combinatie ingaande van alles overdenken. Je hebt al eens eerder een controversiële film gemaakt over de eerste donkere homoseksuele premier van Nederland. Zoek jij bewust deze onderwerpen op? Het is heel grappig. Mensen noemen het controversieel. Maar voor mij zijn het gewoon uitdagende thema's. De thema's die nooit behandeld worden. En dat vind ik filmtechnisch heel erg interessant. Is dat ook gebaseerd op je ervaringen hier op Eiburg? Op Eiburg gebeuren alleen maar leuke dingen, dus nee. Nee. Het is gewoon pure fictie. Nu wonen de meeste televisie- en filmsterren vaak in de grachtengordel of in het Gooi. Waarom heb jij voor Eiburg gekozen? Kijk om je heen, man. Dit is gewoon een grachtengordel op zich. Dit is het Gooi op zich. Eiburg is fantastisch. Het is gewoon, je hebt hier rust, water, het is mooi. We hebben een heel mooi natuurgebied. Wat dat betreft hoef ik de drukte van de stad niet en ga ik gewoon lekker hier, blijf ik hier lekker wonen. Op Eiburg wonen natuurlijk heel veel jongeren, kinderen. Ik bedoel, voor velen van hen ben je ook een BN'er vanwege je rol in Spangas. Heb jij nog een tip of tips voor de jongeren die later ook graag acteur of actrice willen worden? Er is maar één ding wat je kan doen, vind ik, en dat is gewoon heel hard werken. Niet het alleen willen, maar ook echt er iets voor doen. En echt gewoon ervoor knokken. Gewoon denken van, ik wil dit, ik ga er achteraan, ik ga toneellessen volgen. Ik wil workshops volgen voor hele goede mensen. Ik wil me laten opleiden. Daar geloof ik heel erg in. Het eiland is natuurlijk nog steeds groeiende. Wat vind jij dat er nog moet of mag gebeuren op dit eiland? Het is heel grappig. Er is land, nieuw land, is er eigenlijk gelegd. Daar zouden ze gaan bouwen. Ik hoop dat ze niet al te veel gaan bouwen daar. Want als je er nu op loopt en je ziet wat de natuur gewoon ermee doet, dat is prachtig. Vooral de zonsondergang daar is fantastisch. Eigenlijk zou ik willen dat ze het gewoon zo laten. Er is een hek voor, maar ik wil iedereen zeggen, je kan gewoon aan de zijkant eronder doorkruipen en daar hele romantische avonden hebben, wil ik even zeggen. Door de gouden tip van Remy weten we ook weer als Eiburgers waar we een romantische avond kunnen beleven. Ben je benieuwd hoe de film eruit komt te zien? Begin volgend jaar gaat hij in première. The Neighborhood met Remy Sambo.